Goedenavond. Ze hebben er lang op moeten wachten. Maar bijna 50 jaar na het sluiten van de laatste steenkolenmijn in Limburg is er eindelijk een regeling voor gedupeerden van mijnschade. Mensen die in hun woning te maken hebben met bijvoorbeeld scheuren in de muren of verzakkingen. Het zou gaan om zo'n 10.000 huishoudens in de oostelijke en westelijke mijnstreek. Zij kunnen zich vanaf volgend jaar melden. Een van die gedupeerden is Tom Dragstra uit Hoensbroek. We hebben schade in het metselwerk. En we hebben de vloeren die lopen scheef. Waar ik woon loopt precies een storing van de Emma, van de mijn. Ik heb maar een kamer van 6,20 meter. Maar als ik van deze kant naar die kant, dan zit 10 centimeter verschillen in de vloer. Toch bent u dan blij voor uzelf en voor andere gedupeerden dat deze regeling er komt? Ja, daar ben ik wel blij mee. We hadden ook tijd, hè. Kijk, we staan hier in het zuiden niet zo gauw op de barricades. Hè. Daarboven doen ze dat veel erger als hier. Hè. Heeft het daarom zo lang geduurd? Nou, dat denk ik wel. Ja. Dat denk ik wel. Vanmiddag zette staatssecretaris Hans Veilbrief in Heerlen zijn handtekening onder de regeling. En we gaan naar Heerlen, want daar is verslaggever Gerard Pansier. Gerard, wat houdt die regeling nou precies in? Ja, je had al het calamiteitenfonds voor grote en urgente schades, maar de nieuwe regeling is veel breder. Er moet eigenlijk alle gevallen van schades veroorzaakt door de vroegere mijnbouw afdekken. Daarvoor kunnen mensen vanaf volgend jaar naar 1 loket en ze krijgen dan een zaakbegeleider toegewezen. Het loket en de zaakbegeleider die komen van een nieuwe organisatie in Heerlen voor de afhandeling van mijnschade. En dat is het Instituut voor Milieu, Mens en Mijnbouw in Limburg. Ja, toch wordt die regeling niet direct opengesteld voor alle soorten schade. Hoe zit dat? Nee, klopt. Het is de bedoeling dat eerst zware, grote schades gemeld worden. En daarna kunnen mensen die wat lichtere schades, zoals scheuren in muren hebben, zich melden bij het loket. Het zou dus gaan om zo'n 10.000 huishoudens. Maar pas als de regeling is opengesteld, zeggen ze, dan zal blijken of dat aantal ongeveer gaat kloppen. Er is in ieder geval aardig wat geld beschikbaar voor deze regeling. Er staat 19,5 miljoen op de begroting tot en met 2026. En de hamvraag is, die ik verwacht nu van u, is dat genoeg? Ja. En het antwoord is, ik weet het niet. Ik weet niet hoeveel gevallen het zijn, ik weet niet hoeveel de gemiddelde schade is. Maar ik weet wel dat het een soort schuld is die de overheid heeft. Dus als het niet genoeg blijkt te zijn, zal het volgend kabinet hier ruimte voor moeten maken. Nu hebben we in Groningen gezien hoe zo'n schadeafhandeling ook mis kan gaan. Wat is daarvan geleerd? Ja, klopt. Inderdaad, daar hopen ze wel wat van geleerd te hebben. Daar gaan ze tenminste ook vanuit. De afhandeling van de schade daar, dat verliep niet helemaal goed. Het vaststellen daarvan, en wethouder Gelderblom van Heerlen zegt dat ze daarvan kunnen profiteren. En dat is ook gelukt, zegt hij. En het allerbelangrijkste daarbij is dat de regeling mensgericht is. Dat betekent niet tot 7 cijfers achter de komma uit willen kunnen rekenen. Is er nou een kausaal verband tussen in Groningen gaswinning, hier de mijnbouw en de schade die ik zie? Maar ga uit van aannemelijkheid. Als het voldoende aannemelijk is dat mijnbouwactiviteiten hebben geleid, of in ieder geval hebben bijgedragen aan die schade, ja, dan moet je overgaan tot tegemoetkoming. Dat is heel belangrijk en het is ook een overzichtelijke regeling met 3 schademodaliteiten, licht, regulier en zwaar. En het is een ontzorgende regeling. Dus krijg je een toekenning van het instituut, van de staatssecretaris in dit geval, dan word je ook echt geholpen om de schade aan het huis op te lossen. Dus komt er een aannemer dat voor je oplossen. En ook dat is cruciaal, want anders krijg je een pot geld en mag je het gaan uitzoeken. En ook dat wilden we hier niet hebben. De wethouder hoopt in ieder geval dat veel mensen zich gaan melden. En de ambitie is dat het loket voorjaar 2024 open gaat. Dankjewel Gerard vanuit Heerlen. En ik praat erover door met Jan de Wit, voorzitter van de Stichting Calamiteitenfonds Mijnwaterschade, die ook heeft meegedacht over de regeling. Welkom meneer de Wit. Dank u wel. U was erbij vanmiddag toen de staatssecretaris zijn handtekening zette. In hoeverre was het voor u een gevoel van overwinning? Nou, het was helemaal een gevoel van overwinning, omdat we er heel lang aan gewerkt hebben. Eigenlijk al heel snel na de oprichting van het Calamiteitenfonds, die zich alleen maar tot calamiteiten mag beperken, hebben wij gezegd, ja, je moet een bredere regeling hier maken. Dus voor iedere mijnschade en niet alleen die ernstige gevallen. En daar zijn we dus toch al wel 7, 8 jaar mee bezig. Dus het heeft heel lang geduurd. En zeker de laatste maanden is het heel intensief geweest. Maar goed, we zijn er nu dat de regeling in ieder geval
dat de basisafspraken voor die regeling op papier staan. En zover zijn we nog nooit geweest, dus het is heel erg belangrijk vandaag. Ja, dat is mooi, eindelijk. Het calamiteitenfonds dat is er voor zeer ernstige mijnschade, waar de veiligheid van de bewoners van de woning in het gedrang is. Wat bent u de afgelopen jaren allemaal tegengekomen? Nou, ik heb hele ernstige dingen gezien. Wat me nog het meeste bijstaat is een woning in Kerkrade die werkelijk ongelooflijk scheef stond en waar de vloeren ook bijna los hingen. Het kraakte en het piepte in die woning en het was zo ernstig dat die mevrouw... misschien gekscherend, maar die zei ook van het is hier zo erg in deze woning. Ik slaap met de helm op en de veiligheidsschoenen aan in bed. Want ik vind het gewoon verschrikkelijk onveilig hier in deze woning. En dat is uiteindelijk erin geresulteerd dat de complete woning gesloopt is. Maar we hebben ook meegemaakt een blok van 6 woningen in Amsterdam die helemaal van een nieuwe fundering moest worden voorzien. We hebben wat kleinere schades gehad. Dus we hebben hele uiteenlopende schades gehad in een straat waar 8 woningen in behandeling zijn genomen. Waar het toegeleid heeft uiteindelijk dat mensen dus verhuizen konden naar een andere woning, een gelijkwaardige woning. Dus we hebben hele uiteenlopende schades meegemaakt. Ja, maar allemaal vrij ernstig. Die nieuwe regeling is dus breder, ook voor mensen die kleinere schades hebben, zeg een scheur in de muur bijvoorbeeld. Het is bijna 50 jaar geleden dat de laatste mijn sloot. Nu pas is er zo'n brede regeling. Ja. Waarom heeft het zo lang geduurd? Nou, kijk, het is zo dat nadat de mijnen gesloten waren, is het, laat ik het zo maar noemen, een tijdje wat rustig geweest. Maar vanaf met name 1994, toen is gestopt met het wegpompen van het mijnwater wat steeds omhoog komt in de ondergrond. Toen de mijnen open waren, werd dat gedaan. Er werd elke dag miljoenen liters weggepompt. Maar daar is toen mee gestopt in 1994. En het gevolg is dat toen het mijnwater omhoog is gekomen. En dat na verloop van tijd tegen de ondergrond aan het aandrukken is. En dat zorgt dus voor nieuwe problemen. Dat heeft dus geleid inderdaad tot nieuwe mijnschade. Maar dat is ook al 30 jaar geleden. Ja. Ja, en het heeft een tijd geduurd voordat we de bewindspersonen daarvan hebben kunnen overtuigen dat er mijnschade was, dat er nieuwe mijnschade was. Want die zeiden, nou, dat is allemaal verjaard, dat is oude kwesties, oude dingen. Dus we hebben minister Henk Kamp toen bij de haren bijgesleept om hier te komen kijken. Want die wilde er niet echt aan. En die wilde er helemaal niet aan dat er sprake was van mijnschade. Dus daar is hij toen van teruggekomen. En de navolgende bewindslieden hebben het eigenlijk ook wel geaccepteerd dat er hier wat moest gebeuren. Maar ik moet heel eerlijk zeggen, het is staatssecretaris Veldrief geweest die echt de druk erop heeft gezet. En die heeft gezegd, dit jaar in mei nog, toen was hij ook in Heerlen. Ik kom na de zomer terug en dan is er een regeling. Ja, en daar heeft hij zich aan gehouden. Dus... Hij heeft zich eraan gehouden, maar ook wij. En wij zijn dan de provincie, de gemeente Heerlen, het calamiteitenfonds en zijn ambtenaren. Dat er nu een regeling is gekomen, komt vooral doordat onder die druk van de staatssecretaris er moet een oplossing komen, het uiteindelijk gelukt is. Ja, er is een oplossing in de vorm van die regeling. Maar dat mijnwater, dat is er en dat blijft problemen veroorzaken natuurlijk. Ja, dat blijft ook stijgen. De rapporten die wijzen uit, zo gemiddeld, laten we zeggen per jaar, stijgt het mijnwater 1 tot 2 meter. Nu zit het ongeveer 80 meter nog onder de laag, zeg maar, waar ons drinkwater uitkomt. Maar naarmate dat voortduurt, is het risico dat als je dus niks doet, dat het mijnwater dus in contact komt met het grondwater dat wij gebruiken als drinkwater. En dat moet je natuurlijk ten alle tijden zien te voorkomen. Dus daar wordt ook alom naar gekeken nu. Dat is een ander project vanuit het ministerie. Ja, dat wordt op verschillende gemonitord, plekken wordt gepeild steeds. Hoe is het met de stand van het mijnwater? En moeten we ingrijpen, ja of nee? Goed, we zijn er nog niet klaar mee. Dank u wel, meneer De Wit, voor deze toelichting. Graag gedaan.